beginnen was toen je het waar is het wedstrijdverslag. Nou, dan beginnen we mij, om maar nadrukkelijk te wijzen, een man en zijn peel. Want dat is Auke de Groot. Die hier juist bij het Zuidwest-excursje binnenkwam. En hier een geweldige intree maken had met zijn eerste plak van Juster. En dan nou weer in die meest klom, want ze wonderen weer Joert Ree bijlissen. Nou, eerste start. Weer helemaal vals. Wat zijn de boetekant van de tonnenlans. Maar verderop beginnen ze al hier in de war. Ja, valse start door zijn massaal. Twarre weer wegvals. Ja, die skippers doordat een tankershort 1-2 in de petit. En dan gaan we daar maar achterom. Nou, de treden die weer goed. Ja? En dan kom je met een route van 2 keer naar een tonne bij de dik. 1 keer bij de haven en 1 keer bij het strand. En dan weer 2 keer weer waarom in zee. En dan weer het hele lange eind om dat te zielen. En dan moest die skippers dat maar bepalen. Nou, deze start wie prima. En benamen de Zuidwesthoek en de Jouwerlijn bovenin. En die kwam mooi onglieren daarboven bij de start. En het liep wel dat hij de beste start hier. Maar het wie een vrij brede start. Dus iedereen kon wel wat zijn positie bepalen. En in het midden lei Snits. En Snits lei Krek Boppen wat zijn. En heel eind boven Grauw. Nou ja, en daarmee vernielde er Grauw Hundal. En kon er geweldig als eerste op de tonnen komen. En wij wisten dit moment badden, dat wij Joer Douwe Visser net bij Sjens doen. Ik al kwam Pieter Brouwer met Jerre Vinger op het tweede plakje. Zie je daarachter wat zijn. Dan komt de Zuidwesthoek. Dan komt erachter. Dan komt Jenne Woord. En dan komt de rest al hier. En dan komt er Gekliem verzeld. Bolzet. Maar daartussen. Kan die erboven komen. Maar ja, die komen van de boppenkant. Ik oren en die zeggen. Ja, wij lezen oor bakboord door meester net tussen. Dus de meest net omheen sturen. En ze zitten maar te razen. En te razen komt het dan al hier goed. Douwe zei wegwezen. Docist al zien die tonnen. Dat koer Douwe nooit zien. Want die tonnen zit bij Pieter Meter aan de orenkant. En dan gaan we om. Dan zien wij dan eens even zien wat die tonnen leidt. Maar eerst even hoe die man skellen kan van die. Want dat is echt ongelooflijk. Nou, ik hoop dat er dat thuis net deed. Dan eens even zien hoe het met die tonnen komt. Kan ze eromheen komen? Kan ze eromheen komen? Nee, komt de correctie in. Ja, net hier had de jongen nou let allemaal geen. Meester Trossiel, Pieter. En dan gaat wel aan het eind van het veld verder. Nou, gaat het veld dan naar 4 in C. Wie wel wat 4 van de meesten om te zien. Maar wij konden in elk geval zien dat Douwe Visser nog goed voorop lei. En dat Jerre Vinger daar achteraan kwam. En dat Zuidwesthoek intussen klom weer naar het tweede plakje. En dan komt Walt Zijn. En dan komt Drachten. En dan komt Jenne Woord. En dat winnen voor eerst de eerste. En die Zuidwesthoek man, ja, die zitten er nou alweer bij. Nou, daarachterin wie het wat gekleem. Je kon het al zien. Vrotte om ergens te komen. En met name Grauw, waar hier het echte slachtoffer van deze situatie. Dat wie net echt prettig voor de oren Douwe Visser. Want zijn kampioenskansen die slieten aardig verzeld. Want hij had al een slechte prestatie. Ik Jouwer zit je tussen. Nou, Pieter Meter zit je tussen. En dat bent toch drie meesten die het met deze waasomstandigheden echt voorin zitten met de zoen. En dat zie je ze op dat moment net. Nou, zomaar wat het met Grauw zit. Die zitten al te remmen om te leven om er ergens tussen te komen. En die lezen dan zien de Jouwer on en net inbiedt hoe het verder maakt. Maar het publiek weet dat helemaal net. Dat zit trouwens prachtig vol, hè, in Staren. Dat is schitterend. Werkelijk die heule pier stampen en stampen vol mensen. Zo had je genoeg heel bad om treien al als de wedstrijden te krijgen. Snits nog altijd voorop van hetzelfde publiek. En de rest komt er achterom. De rest dat is Jerre Vinger. En dan maar eens even zien hoe het verder komt op het vierde plakje. Want Zuidwesthoek zit er ertussen. Wat zijn hard in stand. Maar Drachten zit er deun op. En ik Jenne Woord zit er deun op. Ze horen hultiet dat plakje wel, dat vierde plakje. Maar het is maar krek hultiet. Maar misschien is dat ik wel genoeg. Want zit wurg bij het scootjesielen. Het zit alweer heel dicht bij elkaar. En dat betekent dat de prestaties dan ik leuker ben. En als je een foutje maakt, ja, dan gaat er onherroepelijk de pottenbak en de prullenbak in. Drachten en dan Jenne Woord en dan verder. En dan zullen we weer naar Snits voorop. Kan die tonnen wat in? Want hij maakt er een discount balans. Hij zullen die tonnen wat in kennen. Dat is een heel net goede pensioen van Douwe. Die komt eind uit Zeewij en die denkt op die tonnen aan. Doen ze er dan een slagje meidje matten. Kan Jerre Vinger dan nog dichterbij komen. Maar ja, dan komt het vakmanschap van Douwe Visser van de Snitsers. Hij doet het op het allerlaatste moment met een geweldige opzitterke. En dan show hem Azes van de orenkant hoe dat precies in elkaar zit. En dan liep het krek als jet dat er helemaal bij het zielen. Het is echt een opzetterke van een meter als het zingen. Hij komt er echt boven die tonnen en dan gaat er terug. En dan is er helemaal niks meer aan te horen. Komt Jenne Woord dan nog dichter bij Woord zijn? Want die komt wel van Drachten. Nee, hij moet er achterlangs horen. En die komt nog net achter Woord zijn. Komt Bolzet ervoor? Ja, Bolzet komt wel degelijk ervoor. En de Jouwer ik. Maar wat dat de Jouwer daar? Die kent dat toch eigenlijk helemaal net draaien.
En er zit een lemmer achter. En komt de lemmer? Ja, komt er even zien aan. Komt er even zien aan. Ja, dan wil de jouwer Dirk-Jan Reijinger, die wil voordraaien. Maar dat ken het, want hij draait zijn kont, zien de kop van de lemmer aan. Nou, die zet even bij elkaar. En dan komt de protestvlag erbij, de lemmer in. Want dit vinden ze net een aardige opmars van de jouwer. De opmars hoeft hij net meer te dwaan, Douwe Visser. Maar die is compleet. En ze lezen echt heel vredig de hulp met je gewoon goed concentreert om zich in te zien. Daar maar weer heen. En daar is de eind. Daarachter, ja, dat vierde plakje. Wat zijn Jenne Woord, Bolzert. Dat zit allemaal nog heel dicht bij elkaar. En die jouwer die komt ervoor. Nou, dat is gewoon geweldig. Die zielt nou Pieter Meter voorbij. En die komt nog meer naar voren. Die jouwer zielt een geweldige wedstrijd. Eigenlijk zielt hij het hurste van alle jaar. Misschien nog wel harder als Douwe Visser. Maar het is nog steeds die protestvlaggen die het hinget. Je gaat ze Jenne Woord voorbij. Je gaat ze drachten voorbij. En dan gaan ze zelfs nog in de richting van wat zijn. Maar daar zullen ze aan het eind net meer aan te pas komen. Want dan moet er de volle tocht worden om die oren. Hoeveel drachten? Ja, zo dat kennen, zo dat net kennen. Ken drachten ertussen. Nou, maar eens even zien hoe dat oude. Ja, drachten ken ertussen. Maar ja, dan leidt de jouwer erboven. En die gaat er mooi balans. In een wedstrijd die wat starig weer vanwege de waarsomstanden wiezakken. Ik een heel iets beetje in. En dan kan je zo mooi verder gaan. Nou, de jouwer. Het is wel wat fleurig. Maar ja, die vlaggen van de lemmer die hingen er nog. En ik zal het je nog maar vertellen dat de lemmer dat protest in zin had. En dat de jouwer dat verlen had. En dus als 14e eindigde in deze wedstrijd in Staven. Hoewel ze dus 4e eindigen binnen. Maar hij weer de eerste. Hij draait zijn laatste slagje op bij naar de finish. En dan is het klaar. Na een paar tweede plakken en een derde plakje is hier nou de overwinning van Douwe Visser. En dus bliedskip op de Snekerpan. Het klassement van de dag van Joet. Douwe Visser, je zegen hem juichen. Joet eerste. Volgen terug Pieter Brouwer, Majet Jereveen. En ze zitten in een flow, hek het idee. De Zuidwesthoeken. Trets, Joet, op eigen wetter. Dan wat zijn Drachten, Jennewoord. Dan komen we bij de man van Yveske Bolzert. Op het zondeplak. De lemmer, Ilke zei het al, wint het protest. In de jouwer, wordt 8e. Dan Grauw, de hele mannen, Ljouwert, Langwaar, Huzem. Nou, geen laatste, want de jouwer krijgt dat protest onder de kont en wordt dus laatste. Het algemeen klassement. Douwe Visser stiet boppen aan, 4 boppen aan. Achtervolgend terug Jennewoord van Gerard Pietersma. Drachten, het Jereveen, Grauw. Mooi, zegt de plak. Misschien is Yveske daar net tevreden over. Dat jaren we dadelijk wel even. Van Pieter Meter en Bolzert, de Zuidwesthoeken, de jouwer, de hele mannen, de lemmer op het ziende plak. Wat zijn Langwaar, Ljouwert en Huzem.